Het zag er nou weer vredig uit, maar vannacht weer de paniek in de volière. Gewoon vogels ontsnapten door er inbrutsen maat en gewoon geen deer door de stress. En er loopt een stoeptegel naast de door en het ruiten zien slaan. Het glas loopt overal. Dus ja, dan gaan wij naar binnen. Hè? Nou, dan is het binnen en dan neemt ze de ski op. De dwergjes staan hier en die doos meteen dicht, want er was dan vliegen de vogels alsnog naar boeten. En ja, dan ga je dan als je en wat is er hier op en west? We hebben vogels voor, dan ga je tellen. Ze staan nog steeds te trillen op het stokje en ze willen het eten, dus je weet, nou, daar is iets gebeurd. Vogelverzwager Martin de Vries stelde van de morgen minder vogels in de hakjes. Het grootste slachtoffer is misschien wel deze bergparkiet, want zijn verkering is stijl. Die hebben een partner voor het leven. En als hij dan iemand bij wij reikt, dan hebben ze nooit weer een partner en kun je nooit weer jongen bij krijgen. Ja, de verkering is uit en hij is al in. Ja, het is gebeurd, ja. Ja, zoals waarschijnlijk is, daar zit er ik wat depressief bij. Dus er is ook nog kans dat er het net helpt, zeg maar. Het is de tweede keer in 10 dagen eigenlijk. En de vorige keer, nou ja, dat weer natuurlijk helemaal onverwacht. En dan knap je de boel weer op en dan denk je, nou, begin weer verder. En dan krijg je gewoon nog een keer de trap naar en dan mag je weer. En op die manier heb ik gewoon geen zin meer in. Ik sta hier een beetje met geen zin. Joer. Nou ja, dan probeer je ook wel op te peppen van, we kunnen dat net maken, we ben je voor het hele dorp. En we laten dus net zin houden toch één persoon die dit doet. Maar ja, het wordt wel zwier dan, op zulke momenten. De verzwagers halen OEF die bij de politie, maar ze willen meer dwaan om een trede-inbraak vat te komen. Daarom vragen ze om hulp. Als we camera's plaatsen, dan hebben we financiële middelen nodig. Maar dit vanuit het dorp op een andere manier oppakt worden, ja, we weten het zelf net, maar we willen gewoon net dat dit nog een keer kan gebeuren.